Nee, oké. En daar had ik weer een song record. Zo, welkom weer kijken in die studio. Laat ons in gaan. Easy beat. En dan weet moest man. Altijd. Als ik een song maak. Die ding moet altijd bij je. Die ding. Hier alle nou is. Die ding. Die ding moet altijd bij je. Hij moet altijd bij je. Alle weten man. Pesan. Kieken wat die goed te doen. X man. Salvo to the wall to the back. Ik ben klaar voor die man, joh. Nee. Nou, ik doe eerlijk, ik doe niet die rip voor minste een prijs. Ik doe eerlijk, ik doe niet die rip voor minste een prijs. Gang. Skiks man, kijken wat die goed te doen. Ja, nog een coach, ja. Yo. Ja. Dus aan het gaan. In de studio, boy. Ik ben eerlijk, ik doe niet die reep voor minste impress. Alle denk ik zoek net kist. Ja. Nou, ik is nog eerlijk, ik doe niet die rap om minste impress. Alle denk ik zoek net kist. Nou, ik is nog eerlijk, ik doe niet die rap om minste impress. Alle denk ik zoek net kist. Een prijs. Hoe zie je man nu die? Een prijs. Ik doe niet die rap om minste impress. Alle denk ik zoek net. Ik doe niet die rap om minste impress. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe niet die rap om minste impress. Alle denk ik zoek net kist. Ik is eerlijk, ik doe niet die rap om minste impress. Alle denk ik zoek net kist. Ik is eerlijk, ik doe niet die rap om minste impress. Alle denk ik zoek net kist. Ik is eerlijk, ik doe niet die rap om minste impress. Alle denk ik zoek net kist. Alle denk ik zoek net kist. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe dan die rap om mensen die niet weten. Ik is eerlijk, ik doe niet die rap om mensen te impress. Alle denk ik zoek net kist. Ik is eerlijk, ik doe niet die rap om mensen te impress. Alle denk ik zoek net kist. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe niet die rap voor kist. Ik doe niet die rap voor kist. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe niet die rap voor kist. Ga maar voor mix. Die rap om mensen te impress. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe niet die rap voor kist. Ga maar voor mix. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe niet die rap voor kist. Ga maar voor mix. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe niet die rap voor kist. Ga maar voor mix. Ik doe niet die rap voor kist. Ga maar voor mix. Ik doe niet goed met missies van andere gier. Eerlijk, ik doe niet die rap om mensen te impress. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe nou niet die eerlijk, ik doe niet die rap om mensen te impress. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe nou niet die fuck kist. Ga maar van mix. Ik doe nou niet die van ik wil en we allemaal een missies nog hier. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe nou niet die fuck kist. Ga maar van mix. Ik doe nou niet die van ik wil en we allemaal een missies nog hier. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe nou niet die fuck kist. Ga maar van mix. Ik doe nou niet die van ik wil en we allemaal een missies nog hier. Ik doe nou niet die van ik wil en we allemaal een missies nog hier. Ik doe nou niet die van ik wil en we allemaal een missies nog hier. Ik moet dat niet doen. Alle denk ik zoek net kist. Ik doe nou niet die fuck kist. Ga maar van mix. Ik doe nou niet die van ik wil en we allemaal een missies nog hier. Ik doe nou niet die van ik wil en we allemaal een missies nog hier.
Hoe zo mix ik daar Ik niks is is eerlijk, gaat ik doe niet joinen. die rap om mensen te unpres. Alle denk ik zoek net is. Ik doe nou niet die fuck is. Allemaal van mix. Ik doe nou nooit die van ik wil en we allemaal een missie nog hier. Van ik wil en we allemaal een missie nog hier. Zie nou van mix. Ik wil niet optellen, is al fout. Hoi mix. Hoi. Goed hier. Oké. Hol voor baas, hol. Hol voor baas. Is er een perikot? Ik is... Ja, kon nou voor baas. Oké, mix is Noe, guys. Mix is Noe. Mix is Noe, guys. Mix is Noe. Hij gaat nou uitstiek. Hij gaat nou uitstiek. Yo. Zeg. Ik doe dat niet. Hey. Ja. Die rap om mensen te unpres. Alle denk ik zoek net is. Ik doe nou niet die fuck is. Allemaal van mix. Ik doe nou nooit die van ik wil en we allemaal een missie nog hier. Ik doe nou nog die van ik wil en we allemaal een missie nog hier. Ik moet dan niet beloven dat ik... Alleen toen met Tani beloven dat ik ga nou een kopie iets moet kiezen. Allemaal van mix. Alleen toen met Tani beloven. Ik is eerlijk, ik doe niet die rap om mensen te unpres. Alle denk ik zoek net is. Ik doe nou niet die fuck is. Allemaal van mix. Ik doe nou nooit die van ik wil en we allemaal een missie nog hier. Alleen ik met Tani beloven dat ik ga nou aankomen bij die huis met is. Alleen toen met Tani beloven dat ik ga nou aankomen bij die huis met kis. Ik is eerlijk, ik doe niet die rap om mensen te unpres. Alle denk ik zoek net is. Ik doe nou niet die fuck is. Allemaal van mix. Ik doe nou nooit die van ik wil en we allemaal een missie nog hier. Alleen ik met Tani beloven dat ik ga nou aankomen bij die huis met is. Ik dus aan de kom eens, ik kan niet niks. Ja, man hebben me zo thuis. Man hebben me zo thuis. Boykie boys. Die gaan jellen. Niet die WhatsApp goed van mij. Ik wil nu kom allemaal bij Des. Nu kom eens kijken niet niks. Als alle nu denken Des, als kijken niet niks. Ja, is dat kiezen. Alle missies nog hier. Alleen ik Krijg nu naar de likken. Ik wil nu kom eens kijken. Ik wil nu kom allemaal op mijn nu Des. Ik wil nu eens kijken op allemaal zijn lijst. Ja, nu Des. Ik wil nu eens kijken nu niks op allemaal zijn lijst. aankom bij die huis met is. Ik wil nu kom allemaal van mij aan het des. Ik wil nu eens kijken nu niks op allemaal zijn lijst. Aankom bij die huis met is. Ik wil nu kom allemaal van mij aan het des. Ik wil nu eens kijken nu niks op allemaal zijn lijst. Is die mafia code dan. Huh? Je record dat ik het op mijn YouTube channel zet. How was it? How was the charger phone? Mijn phone charge nog. Is it charger? Mijn phone charge. Je na charge die goed ook nog. Waar is hij niet charger? Nou, hij denkt charge. Phone. Sorry man. Geen charge daar, zoek het op mijn plek. Wel verbaasd. Aderen, movie. Zet ze maar hier kan. Of snij ze hier kan. Zet die hier kan. Kijk gewoon na als. Dat is het. Ik ga nu aankom bij die huis met is. Ik wil nu kom allemaal van mij aan het des. Ik wil nu eens kijken nu niks op allemaal zijn lijst. Jo. Zet die kan. Zet die kan mix. Lekker nee bro. Nou, zet die kan. Hier kan is het beter. Ah, mijn coachie. Kakte jongen in de wereld. Ja, hij zit hier kan. Die gaat pakken bro. Zet maar. Hoor die zie ik weer movies. Ik wil nu kom allemaal wat kijken op test. Ik wil nu eens allemaal. Ik wil nu allemaal van mij
Salam op het vlees. Tele wel met des weer, jou sal ek sit net binne 'n kus. Hy tele wel met des weer, jou sal ek sit net binne 'n kus. Bono kom allemaal van mij en nooit des. Ik op allemaal zijn lijst. Hy tele wel met des weer, jou sal ek sit binne 'n kus. Ik nu niks op allemaal zijn lijst. Hij delen wel met des. Voor jou zal ik zitten. Wanneer ik kus. Tele wel met des weer, jou sal ek sit binne Ik nu niks op allemaal zijn lijst. Hij delen wel met des. Voor jou zal ik zitten. Sê hy hom vir toe, hy is 'n kilos, kan nie net kyk en dit aan doen. Hy is 'n kilo, hy is 'n kilo, hy hom vir toe, hy is 'n kilo. Dis ja. Hy hom vir toe, hy is 'n kilo. Hoe lang s'n? Some kilo. Tranquilo. Hy hom vir toe, hy is 'n kilo. Sí, tranquilo. Some kilo. Hy hom vir toe, hy is 'n kilo. Sy kan nie net kyk en dit toe. Bono kus ik nu niks op allemaal zijn lijst. Hij delen wel met des. Voor jou